In dit tweede deel leg ik jou uit hoe de Franse Revolutie verder verliep. Hoe woke Frankrijk toen was. Waarom het woord terrorisme toen is ontstaan. Hoeveel deze tijd op onze tijd lijkt. En wat we hiervan kunnen leren. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. Bonjour, dit is het Oud Nieuws Journaal van 14 juli 1799. In deze bijzondere uitzending blikken we terug op 10 jaar Franse Revolutie. Dit doen we allereerst met oude bekende Gérard Baguette. Bonjour monsieur. Goedemiddag monsieur Baguette. Hoe zijn de afgelopen 10 jaren voor u verlopen? Zo snel als deze croissant in de oven groeit, zo snel groeiden ook mijn rechten en vrijheden in de afgelopen 10 jaar. Nou, gefeliciteerd monsieur Baguette. 10 jaar geleden spraken wij elkaar al in het journaal tijdens de bestorming van de Bastille. Wat u toen vertelde als opstandige sans-culotte heeft heel veel teweeggebracht. U ging zelfs viral in heel Parijs en omstreken. Oui monsieur, de Parijse burgers waardeerden mijn inbreng met heel veel amour. Vooral de vrouwen. Mon Dieu, ik heb heel wat culotten naar me toegeworpen gekregen. Eerbiedwaardige presentator, ik beschouw het huidige taalgebruik als ongepast. Ik eis... Beste kijker, omdat meneer Roggebrood nu al het woord neemt, stel ik u nu eerst voor aan mijn bijzondere tweede gast. Zoals u weet brengt het Oud Nieuws Journaal het heden in verbinding met het verleden. En daarom verwelkom ik vandaag de heer Woke Roggebrood. Hij gaat in gesprek met monsieur Baguette. Goedemiddag, meneer Roggebrood. Gegoed, ik verafschuw de tegenwoordige tijd. Traditie, geloof en ideeën die 2000 jaar lang normaal waren, die zijn in 2023 opeens abnormaal. Maar wat ik weer raar vind, dat moet ik wel normaal vinden. Deze gekheid begon met de Franse Revolutie. Sorry, vanwege de tijd moet ik u onderbreken. Ik wil namelijk eerst dat monsieur Baguette terugblikt op 10 jaar Franse Revolutie. Vanaf de bestorming van de Bastille in 1789 tot aan deze uitzending in 1799. Merci. Weet u nog? De bestorming van de Bastille? Vandaag precies 10 jaar geleden. Achteraf gezien was dat maar kinderspel. Want de 10 jaren daarna voelde als een schip op een stormachtige zee, waar broederschap in terreur veranderde, moed in angst, tolerantie in radicalisering en vrijheid in executies. Maar wat gebeurde er dan precies? Vrij snel na de Bastille-bestorming accepteerde het nieuwe parlement de revolutionaire verklaring van de rechten van de mens. Vanaf nu hebben alle mensen dezelfde rechten. We hebben allemaal recht op vrijheid, eigen bezit en veiligheid. Ook mogen we ons verzetten tegen onderdrukking. Het volk heeft de belangrijkste macht. En niemand anders mag zomaar de baas spelen. Vrijheid betekent dat we mogen doen wat we willen, zolang we anderen er niet mee schaden. De regels die dat bepalen noemen we de wet. Die wet geldt voor iedereen. En we hebben het recht om mee te praten over hoe die wetten worden gemaakt. Niemand mag zomaar worden beschuldigd, gearresteerd of gevangen gezet. Eigendom mag niet zomaar worden afgepakt. Iedereen is onschuldig tot het tegendeel is bewezen. We hebben ook het recht om alles te kunnen denken, geloven en zeggen, zolang we de veiligheid van anderen maar niet in gevaar brengen. We betalen belasting naar de hoogte van ons inkomen, zodat de overheid haar taken kan uitvoeren. Zoals voor politie zorgen, die namens ons controleert of de regels worden nageleefd. De belasting moet eerlijk worden verdeeld. En we mogen controleren hoe dat geld wordt gebruikt.
Ik schrik ervan dat u dit revolutionair noemt. In 2023 is het alles zo vanzelfsprekend als de zon die elke dag opkomt. Zijn deze rechten echt pas 2 eeuwen oud? Ja, en ik waarschuw u, wees zuinig op deze vrijheden. Ze zijn alles behalve vanzelfsprekend. Wat veranderde er eigenlijk voor uw groep mensen, monsieur Baguette? Onze eerste revolutionaire grondwet bepaalde dat de koning, die tot voor kort nog goddelijk was, alleen nog maar symbolische macht had. De echte macht lag vanaf nu bij het parlement. En het parlement verbood trouwens al op 4 augustus 1789 het discriminerende feodale systeem. Wil jij meer weten over het feodale systeem? Kijk dan deel 1. De adel en geestelijken, de eerste 2 klassen, verloren al hun privileges. En wij, de boeren en burgers, de 3e klasse, waren dus bevrijd van onze vele verplichtingen en hoge belastingen. En de adel, de 2e klasse, accepteerde dit. Vergeet niet dat veel Franse edelen hadden meegevochten met de Amerikanen tijdens hun revolutie voor vrijheid en gelijkheid tegen de Engelse koning. Wil jij meer weten over de Amerikaanse revolutie? Kijk dan ook deel 1. En eenmaal terug in Frankrijk vertelden de edelen dit Amerikaanse succesverhaal door aan iedereen. Maar toch hadden vele andere edelen geen idee wat er onder hun ogen plaatsvond, namelijk de revolutie. En niet alleen omdat het begrip revolutie voor hen totaal onbekend was, maar ook omdat veel mensen veranderingen als deze altijd pas erg laat herkennen. Monsieur Roggebrood, misschien vindt er in uw tijd, in 2023, wel een revolutie plaats, terwijl u het zelf nog niet doorheeft. Eerlijk gezegd verandert er inderdaad wel heel veel in onze maatschappij. Mensen die zich altijd achtergesteld voelden, eisen nu hun gelijkheid op. Als eerste de vrouwen. Nou, dat is dan behoorlijk laat. Een maand na de verklaring van de rechten van de mens liepen duizenden vrouwelijke sans-culottes in een mars naar het decadente paleis in Versailles om daar te protesteren tegen de nog steeds torenhoge voedselprijzen. Dit protest bewees hoe krachtig vrouwen kunnen zijn. Want alle mensen zijn gelijk, gold in de praktijk alleen maar voor mannen. In 1791 publiceerde de bekende schrijfster Olympe de Gouges daarom de Verklaring van de Rechten van de Vrouw, waarin ze eiste dat vrouwen konden studeren, mochten stemmen, parlementslid konden worden of op zijn minst zelfstandig mochten werken. En dat laatste maakte het parlement kort daarna mogelijk. Meneer Roggebrood, deze vrouwen maakten dus de weg vrij voor de activisten die in uw tijd voor gendergelijkheid strijden. Wacht even, onze mooie Françaises behaalden nog meer successen. In 1792 besloot het parlement op een andere manier naar het huwelijk te kijken. Vrouwen mochten scheiden van hun man. En ze konden voogdij over de kinderen opeisen. Het is een schande. Andere vrouwen startten politieke partijen en feministische tijdschriften. Of gingen zelfs vechten als soldaat in het Franse leger. Tijdens die mars naar Versailles schreeuwden sommige vrouwen zelfs dat alle mannelijke politici ontslagen moesten worden. Zie je wel, je geeft ze 1 vinger en ze pakken je hele hand. Monsieur Baguette, we dwalen af. Kunt u verder gaan met uw terugblik? Bien sûr, ontslag kwam er niet voor de mannelijke politici, maar wel voor de koninklijke familie. Want onze dappere vrouwen bestormden in Versailles het koninklijke paleis en daarmee dwongen ze de koning, Lodewijk XVI, dat varken, en zijn gehate vrouw Marie-Antoinette, die gok verslaafde, om in Parijs in huisarrest te gaan. In 1792 bestormden 80.000 mensen uit mijn groep, de sans-culottes, ook die plek in Parijs.
Waarna Lodewijk en Marie-Antoinette het parlement smeekten hen te beschermen. En die bescherming kregen ze. Haha. Ze werden verplaatst naar de gevangenis. En terecht. Want het land van koningin staatsschuld, Oostenrijk, dreigde met een oorlog tegen Frankrijk. En daarom denken we dat zij, Marie-Antoinette, hulp aan het buitenland heeft gevraagd om de koninklijke macht in Frankrijk weer te herstellen. In oktober begon het proces tegen de koning en zijn vrouw, onder andere vanwege verraad. Ze kregen allebei de doodstraf. Op 21 januari 1793 op de Place de la Révolution, Revolutieplein in Parijs. Daar werd Lodewijk XVI onthoofd door de guillotine. En die dag lieten wij Fransen alle Europese koninklijke families trillen van angst. Ik heb een vraag voor u, meneer Baguette. In mijn tijd komt de woke-beweging op voor de rechten van vrouwen. Maar ook voor die van gekleurde mensen. Maar deed het 18e eeuwse Frankrijk niet mee aan de slavenhandel? Dat klopt. Net als vrouwen werden in de eerste jaren van de revolutie ook de gekleurde slaven uit de Franse kolonies uitgesloten van de mensenrechten. Maar de vraag om rassengelijkheid volgens de revolutionaire principes van vrijheid en gelijkheid werd steeds groter. In 1794 schafte ons parlement de slavernij in de koloniën af en verklaarde alle gekleurde slaven per direct tot gelijke Franse staatsburgers. Maar dat was toch revolutionair voor die tijd? Inderdaad, maar het wordt nog beter. Gekleurde mannen uit Saint-Domingue, trouwens wat jullie kennen als Haiti, en Guadeloupe werden gekozen als parlementsleden en namen deel aan de parlementaire debatten in Parijs. In Saint-Domingue voerde de gekleurde generaal Louverture het bevel over het Franse leger dat een Britse aanval versloeg. In 1798 maakte Frankrijk van hem de baas van de kolonie. In 5 jaar tijd klom Louverture dus op, van slaaf tot onderhandelaar met de Amerikaanse president en de Engelse koning. Meneer Roggebrood, betekent uw vraag dat gekleurde mensen in uw tijd nog steeds ongelijkheid ervaren? Dat gebeurt inderdaad nog steeds. Nog steeds? Maar het irriteert me dat de woke-beweging radicaliseert en intolerant is. Hun cancelcultuur boycott alle mensen met een andere mening, waardoor sommigen niet meer durven te zeggen wat ze vinden. Social media, onze nieuwe communicatie, heeft dat verergerd. Ik ben er zelf ook slachtoffer van geworden. Ik gaf les op de universiteit en mijn tegendraadse onderzoek over gender werd gecanceld. Eigenwijs als ik ben, bleef ik mijn studenten vertellen wat mijn tegendraadse opvattingen zijn. Ik werd op staande voet ontslagen. Wat erg om te horen, meneer Roggebrood. Monsieur Baguette, komt u dit ook bekend voor? Ja, zeker. In de afgelopen jaren beleefden we niet alleen de ongekendste vrijheden, maar ook de vreselijkste onderdrukking. Afgelopen jaren zijn tienduizenden Fransen om hun mening door de guillotine onthoofd, dankzij het terreurregime van de Jacobijnen. Jacobijnen? Dat is de fanatiekste groep uit de revolutie, die onder leiding van Maximilien Robespierre aan de macht was. Vooral in 1793 en 1794 heerste er in Frankrijk een sfeer van constante angst en paranoia. Maar die terreur gaat toch in tegen de revolutionaire principes van vrijheid en gelijkheid? Dat zou je denken. Maar de extreme Jacobijnen hadden een excuus. Volgens hen konden de vrijheden en de mensenrechten tijdelijk buiten werking worden gesteld. Voor de ultieme vrijheid. Het verslaan en uitroeien van iedere vijand van de revolutie. En een vijand, dat was je al
als je een gematigde mening had. Hoe zag hun extremisme eruit? Mijn groep, de Sans-Culottes, zong nog in 1789 weg met de geschiedenis. Maar de Jacobijnen stuurden aan tot een totale breuk met de geschiedenis. Op 24 november 1793 voerden ze een nieuwe kalender in. Opeens leefden we in het jaar 2. Want het jaar 1 was begonnen met de onthoofding van Lodewijk. Een nieuw en zuiver begin. Dankzij deze nieuwe kalender stopten dus ook de christelijke tradities, zoals bijvoorbeeld Kerstmis. Want terwijl de vroege revolutionairen scheiding van kerk en staat nog genoeg vonden, zagen de Jacobijnen de kerk als staatsvijand. In 1793 werden katholieke kerkdiensten verboden. Christelijke heiligen werden vervangen door helden van de revolutie. Kerken heten voortaan tempels van de rede. En begraafplaatsen plekken van eeuwige slaap. Robespierre introduceerde in 1794 een nieuwe staatsgodsdienst. De cultus van het opperwezen. Een atheïstische antigodsdienst. Op 8 juni was in Parijs het festival van het opperwezen. Dit was een gigantische ceremonie vol symbolische rituelen zoals vrijheidshoeden, revolutionaire vlaggen en vrouwen die helemaal in het wit gekleed waren. Dit doet mij denken aan woke in 2023. De Jacobijnse politicus Jacques-René Hébert wilde nog extremere maatregelen. Hij was ook hoofdredacteur van Le Père Duchesne. Deze populaire krant, een van de nieuwe media van onze tijd, probeert het gewone volk, zoals ik, radicaler te maken. Hun manier van schrijven is volks, recht voor zijn raap. Dus veel schelden en veel haat, vooral tegen de gematigde elite. En over de voor hen vijandige politici verzinnen ze leugens en nepnieuws, zoals complotten dat ze met het buitenland samenwerken. Dus dat ze eigenlijk verraders zijn. Oh, dit doet mij ook sterk denken aan 2023. Wij noemen dit populisme en desinformatie. Nou, pas dan op. Dit heeft de vreedheid bij ons alleen maar verergerd. En het kostte vele mensenlevens. Kunt u dat uitleggen? Op een gegeven moment is er complete paranoia. Als je niet radicaal genoeg was, dus in hun ogen politiek correct, dan was jij de volgende die onthoofd kon worden. Robespierre, de Jacobijnse leider bijvoorbeeld, hij liet in 2 jaar tijd 17.000 mensen onthoofden. Maar deze man had ook een andere kant. Voor de arme mensen eiste hij stemrecht en een beter inkomen. Hij wilde totale persvrijheid. Toen ze in het parlement discussieerden over de gigantische kosten van het afschaffen van de slavernij, schreeuwde hij: beter geven we de kolonie op dan onze principes. Terwijl de meerderheid via oorlog de revolutie naar het buitenland wilde verspreiden, riep Robespierre in het parlement: niemand houdt van gewapende zendelingen. Ik kan u wel een aantal gewapende zendelingen uit mijn tijd opnoemen, hoor. Robespierre was in zijn beginjaren zelfs tegen de doodstraf. Nou, in mijn wereld had hij de Nobelprijs gekregen. En toch is hij verantwoordelijk voor 17.000 executies. Ja, Jacques-René Hébert, die hoofdredacteur van de krant Le Père Duchesne, startte ook een haatcampagne tegen Robespierre, die ooit zijn politieke vriend was, omdat hij hem te gematigd vond. Zoals ik je al zei, er heerste complete paranoia in Frankrijk. En uiteindelijk stierven zowel Hébert als Robespierre datzelfde jaar allebei onder de guillotine. Wat gebeurde er daarna met de Franse Revolutie, aangezien Robespierre in een hoofdrol speelde? Flauwe grap. Trouwens, Robespierre was zo vol van zichzelf dat hij de beul vroeg om zijn hoofd na zijn onthoofding boven de menigte te tonen.
Hij wist namelijk dat hij na de onthoofding nog een paar seconden kon zien. En hij wilde per se de juichende menigte kunnen aankijken. Wat luguber. Ik ben toch blij dat ik in 2023 leef. Kunt u mijn vraag nog beantwoorden, monsieur Baguette? Oké, wat er daarna gebeurde? Toen het terreurregime van de Jacobijnen voorbij was, staken de bourgeoisie, dus de rijkere burgers uit de derde klasse, de koppen bij elkaar. En namen de leiding en maakten een nieuwe grondwet, waardoor Frankrijk voortaan 2 parlementen, 2 kamers had. Hoewel de massamoorden voorbij waren, bleef het erg chaotisch. De regerende bourgeoisie werd de directoire genoemd en was republikeins en liberaal. Maar in de oppositie zaten voorstanders van het koningschap en radicale Jacobijnen. Het leger moest de vele staatsgreeppogingen voorkomen. Het Franse volk was trouwens net zo verdeeld. Dit wilde ik u al eerder vragen. Hoe reageerde het Franse volk op deze politieke chaos? Er was vooral een grote polarisatie tussen stad en platteland. In de stad hadden mensen als ik honger. We konden geen brood kopen. Maar op het platteland, daar was er voedsel genoeg. De Fransen op het platteland begrepen dus niet waarom de stadsmensen in opstand kwamen. En daarnaast, op het platteland, wilden veel mensen hun tradities behouden. Alles moest bij het oude blijven. Bijvoorbeeld de monarchie, maar ook het geloof. De radicale veranderingen uit Parijs, die snapten ze niet. En daar kwamen ze dan ook soms tegen in opstand. Meneer Roggebrood, is uw bevolking in 2023 ook zo verdeeld? Ja, en eigenlijk op dezelfde manier. De polarisatie tussen stad en platteland lijkt ook steeds groter te worden. De geschiedenis van de Franse Revolutie maakt mij eerlijk gezegd erg bang. Bang voor de toekomst van mijn wereld. Want nu ben ik nog gecanceld vanwege mijn mening. Maar wie weet staat ons ook onderdrukking en terreur te wachten. Ik wil hier graag wat op zeggen. Meneer Roggebrood, ik snap dat u bezorgd bent over het verlies van vrijheid van meningsuiting. Maar laten we het hebben over vrijheid zelf. Het ideaal waarvoor ik de straat op ging 10 jaar geleden. Het lijkt erop dat jullie nog steeds vechten voor dezelfde idealen als wij deden vanaf 1789. Maar als u gelooft in vrijheid van meningsuiting, waarom verzet u zich dan tegen een beweging die opkomt voor de vrijheid en gelijkheid van vrouwen, gekleurde mensen en andere minderheidsgroepen? Daar heeft u een punt. Door uw verhaal besef ik mij dat vrijheid en gelijkheid niet zo vanzelfsprekend is. U heeft ervoor gevochten, 200 jaar geleden. En wat is nou 200 jaar in een geschiedenis van 10.000 jaar? Misschien was ik te gefocust op de negatieve kant. Vrijheid van meningsuiting is net zo belangrijk als vrijheid en gelijkheid voor iedereen. Ze gaan hand in hand met elkaar. Welk geslacht, afkomst of overtuiging je ook hebt. Zolang je daarmee maar niet de vrijheid van een ander mens in de weg zit. Dat is de originele boodschap van de Franse Revolutie. Helaas hebben wij afgelopen jaren onze boodschap verraden en grote fouten gemaakt. Meneer Roggebrood, ik hoop dat u van onze geschiedenis kunt leren, zodat u uw toekomst kunt verbeteren. Heren, ik moet hier bijna van huilen. Maar we lopen gigantisch uit. Ik heb nog 1 laatste belangrijke vraag voor monsieur Baguette. Hoe is de situatie nu, in anno 1799? Er is een rising star in de Franse politiek. Hij is mateloos populair, heeft een grappig accentje en hij was 10 jaar geleden nog een jonge luitenant. Dankzij onze revolutie is Frankrijk het eerste land waarin een eenvoudige boerenjongen kan opklimmen naar een rang als generaal. Daarom geef ik mijn microfoon door aan iemand die uw vraag beter kan beantwoorden.
generaal Napoleon Bonaparte. Ik stop de Franse revolutie, ik draai alles terug. Op 9 november 1799 pleegde de populaire generaal Napoleon Bonaparte de eerste moderne staatsgreep en hij schafte de democratie af. Een paar jaar later benoemde hij zichzelf tot keizer van Frankrijk. Zijn excuus was dezelfde als die van de moderne dictators. Een sterke man moest de orde herstellen na 10 jaar chaos. Hoewel Napoleon ook veel ideeën van de Franse revolutie naar het buitenland zoals Nederland verspreidde, draaide hij ook veel vrijheden terug. Zoals vrije verkiezingen, persvrijheid en vrouwenrechten. Hij voerde opnieuw de slavernij in en hij gaf de kerk zijn macht terug. Toch was de Franse revolutie een keerpunt in de wereldgeschiedenis. Want het Franse experiment van democratie, vrijheid en gelijkheid voor iedereen diende als voorbeeld voor de universele verklaring van de rechten van de mens van de Verenigde Naties en het Europees Verdrag voor de rechten van de mens. De Fransen uit die tijd voelden dat ze op een kantelpunt in de geschiedenis leefden. En dat klopte. Duizenden jaren lang geloofden mensen in het idee dat hun eigen ik niet belangrijk was. Je moest jezelf wegcijferen voor je groep. Je moest gehoorzamen aan de kerk, traditie en de koning. Na de Franse Revolutie kwam er een nieuw idee in de wereld. Jouw ik is wel van belang. Jij mag helemaal zelf bepalen wat je wilt of wie je wilt zijn. En niemand mag jou daarin tegenhouden. We noemen dit individualisering. En hieruit ontstond emancipatie, feminisme, secularisering, liberalisme, socialisme, kapitalisme, globalisering. Het is alles wat onze tijd bepaalt. En daarom noemen we de tijd na de Franse Revolutie de moderne tijd. Maar het interessante is dat de werkelijke afronding van deze ideeën nu pas plaatsvindt. En dat is niet vreemd, want het veranderen van de ideeën waarin de bevolking gelooft, dat is een proces van eeuwen. In 1950 was de Nederlandse samenleving nog allesbehalve individualistisch. 10 jaar later begon dit te veranderen en nu, in 2023, maken we voor het eerst in de geschiedenis mee dat de ideeën van de Franse Revolutie volledig zijn doorgedrongen in onze maatschappij. De woke-beweging van de afgelopen jaren laat dit het beste zien als de meest ultieme vorm van vrijheid en gelijkheid. En daardoor leven wij ook op een kantelpunt in de wereldgeschiedenis. Onze westerse wereld ondergaat een transformatie, een revolutie. Na duizenden jaren cijferen we ons niet langer weg voor de groep, maar geloven we alleen nog maar in onszelf. Maar de Franse Revolutie staat ook symbool voor de duisterste kant van de mens. Frankrijk was de eerste democratie die oorlogen voerde om haar ideeën te verspreiden. De Franse revolutionairen ontdekten als eerste de schaduwkant van democratie en vrijheid, populisme en nieuwe media die leugens en haat verspreiden. En de revolutionairen ontdekten dat ze niet de hele Franse bevolking meekregen in hun vooruitstrevende ideeën. Wat leidde tot onderdrukking van het traditionele platteland en terreur. Het woord terrorisme trouwens is dan ook een uitvinding uit die tijd. De geschiedenis herhaalt zich nooit op dezelfde manier. De gelijkenissen die je met onze tijd hebt kunnen ontdekken, zijn dus vooral een waarschuwing. De geschiedenis is er namelijk vooral om van te leren. We kunnen lessen trekken uit het positieve en het negatieve van de Franse Revolutie. Het afwijzen van haar idealen maakt de weg vrij voor ideeën van ongelijkheid en machtsmisbruik. Maar het hardnekkig willen doordrukken van deze ideeën zonder te willen luisteren naar het deel van de bevolking dat anders denkt en leeft, dat kan weer leiden tot een onderdrukkende terreur. Het geschiedenisboek van de westerse wereld slaat een nieuw hoofdstuk in. De echo van de Franse Revolutie dreunt erin door. Of het de triomfen of de tragedies uit die tijd zijn die doordreunen, dat hangt ervan af of we vrij kunnen zijn zonder de ander te verstikken.
Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.